Hallo allemaal, daar zijn we weer met een Hallo. hele nieuwe vlog. Het is vandaag eerste Paasdag. We zullen deze vlog wat eerder uitzenden dan de rest, maar we zijn hier om een reden. We zijn in Hellendoorn en je ziet het daar al. Ja, en we zijn op de fiets. Dat zie je daar. Maar we gaan even snel naar binnen, want wij hebben een abonnementje hier. Deze kun je zien. Oh ja, die kom je ook tegen, ja. Kijk, dat is het dus. Avontuurpark Hellendoorn. Wie is dat? Geelsnavel. Geelsnavel? Zeg mij niks hoor. Geelsnavel. Maar ik denk gewoon dat we lekker naar binnen gaan. Kijk, gaan we hier mooi naar binnen. Ik heb hier de tickets. Helaas zijn wij gesloten vandaag voor Center Parks, mensen. Wij gaan niet meer harder, dat is klaar. Ik wist het gewoon. Ik had het in de gaten. Maar we gaan gewoon naar binnen. Kijk, deze mevrouw die scant onze tickets. Hi. Eentje voor hem. En eentje voor mij. Helemaal goed. Dankjewel. Nou, kijk nou zeg. Hallo. Welkom. Hoe is het? Goed. Ja, gaat goed. Hey ja, Tom, hoe is het? Goed? Ja, dat is goed. Goed dat jullie er zijn, jongens. Leuk, mooi toch? Hoor. Ja, ze hebben een nieuwe achtbaan hebben gehoord. Ridderstrijd, ja, die is echt super cool. Daar moet je echt even in. Die is echt super. Dus echt. Als jullie kijken, even ook cool, hè. Ridderstrijd, geweldig. Hij spint enorm, dus ik hoop dat je het gegeten hebt. Ja. Ja. Gelukkig. Wens jullie heel veel succes. Jongens, veel plezier. Dankjewel, hè. Nou, gaan we dan als eerste maar eens even naar Ridderstrijd. Nee, daar. Het is wel lekker rustig, hè? Want we mochten wat eerder het park in. Nou ja, alle abonnementhouders mochten eerder het park in. Maar dan zie je dat het heerlijk rustig is. Dus we lopen daar ook wel een rondje, hè? Ja. Maar we komen eigenlijk speciaal voor Ridderstrijd. Dat is Dida. Dus daar gaan we nou het eerst proberen. Chris zei mij net, hij ging 3 rondjes. Hij gaat drie rondjes. Kijk, zoals daar zo. Zie men dat allemaal? Hij is leuk, hè? Hij is wel druk, maar we gaan hem doen. Het is een wachtrijtje gemaakt, hè? Nou, gaan we. Ben je klaar voor, Chris? Ik ben er klaar. Oké. Okay. Gaat ie, hè, Chris? Ja. Nou, ons eerste ritje in Ridderstrijd. Spannend? Ja, ik ben bang. Ik kom eruit. Bang? Ja, ik kom. Ik hou mijn camera goed vast. Chris heeft hem goed vast. En hij gaat dadelijk aan als hij boven is, die van Chris. Ridderstrijd, gaan we. Eerste keer. Lekker spinnen. En daar gaat hij. De foto, maar die wil ik toch zo niet. Wow, ja. Mooi baantje hoor. Hoi. We gaan een beetje spinnen nou. Wow, ja. Achteruit. Het is heel leuk. Woe.
Ik had het erger verwacht, maar ik vind hem echt leuk. Ik vind hem erg leuk. Maar straks even een lekkere review hierna. Maar dit is echt leuk om te doen. Gaan we achteruit! Wow! Wie heeft dat nou gedaan? Zo! Ja, dat was een rare rem, hè? Gefeliciteerd, dappere ridders. Jullie hebben de Lagos geslagen. Gelukkig. De Lagos geslagen. Ja. Oeh. Ik ben een moeite, maar... Hij is gelukt. Ik zal hem zo opzoeken, hij staat daar. Hij staat erachter. Dat was Riddelstein. Wat vond jij? Hij is leuk. Hij is goed te doen. Hij is echt goed te doen. Hè? Alleen een beetje bedacht zijn het einde. Oh ja, met die harde rem. Een beetje een heftig einde. Heftig einde op het einde. Heftig einde. Beetje mooie rem. Kijk, wie hebben we verslagen? Kijk, je zei dat wie we verslagen hebben. Ja. Draak. Ja, Balagos. Hier. Die hebben we verslagen. En dat is Ridderstrijd. Mooi, hè? We hebben het ook gedaan. Mensen, we hebben het ook gedaan. We gaan nog even lekker tot het park lopen. Nou, dit is dan de hele baan, zoals je hem kan zien. En daar komt er net een aan, hè, Chris? Daar is het erop. Ja, hè? Grote bratelen. Ja. En het begint lekker rustig en dan wordt het wilder, hè? Ja. Eerst even genieten van het uitzicht, een paar rondjes draaien en dan gaat hij pas beginnen in het midden. Ja. En dan komt hij aan deze kant. En dan gaat hij draaien. En dan komt er nog een. Nou, dat is eigenlijk de hele achtbaan een beetje. Ja. Dat is heel leuk om te doen. Dus mensen komen hier naar Hellendoorn en doen omhoog. Ridderstrijd. Nou, maar wat gebeurt er als een karretje blijft hangen? Dat zien we zo. Ja. Dat was een lege, toch? Nee, daar zitten mensen in. Oh, echt? Ja. Nee, ik vind het hier weggevuld worden. Nee, die andere gaat hem. Oh, kijk, daar gaat hij al. Hè? Oh, hij stond even op de rem. Kijk, ze hebben allerlei remmen. Ja. Dat is wel goed, zeg. Ah, heel goed. En dan gaat hij weer lekker door. Nou, wij gaan ook door. Een baantje redt zich wel, Chris. Ja. Gaan we? Ja. Er is hier nog meer te beleven. Kijk, en hij is ook begonnen met zijn testritjes. Ja. Kijk, hoppa. Wil je daar nog in? Hij is nog niet open. Snap je? Nou ja, misschien. Even kijken. Ja, we kunnen het wel doen, hè. We zijn dan toch hier, hè. Ja. Als we er toch zijn, kunnen we die achtbaan ook even meepakken. Ja. Dat was de eerste dadelijk. Je hebt nog stroom in je ding. Nee. Nou, oké. Gaan we die ook nog doen. Balagos. Ja, nou wat tijd om te wachten, hè. Ja, ik denk dat er nog even overleg is. Maar... Ja, we hebben al een paar rondjes gedraaid als test. Dus dat is zo beleven. Zo vind ik het precies. Ja. Nou mensen, zitten we dan, hè? Chris, zitten we dan? Ja. Balagos.
gaat die, Chris? Yes. Nou Chris, dat was Balagos, hè? Dat was Balagos. Ja, kijk die daar dus. Nou, laat ik even een rondje door het park. En dan hebben we vanmiddag nog een afspraak. Want we willen jullie, we willen nog een park op beeld zetten. Ja. Dus die komt ook door. Straks hierin. Ja. Ze gaan even hier doorheen lopen. We hebben eigenlijk de twee leukste attracties voor ons gedaan. Dus de rest dat zien we wel, hè? Wat we nog meer tegenkomen hier. Ja. Kijk hier, M&M-automaat. Heb ik die laatste nog meer gezien, Chris? Dat weet ik niet meer. Moviepark! Ja, hier moet je op kloppen, zegt hij. Zie je? Tada! Oh, er staat er heel veel in een winkelmandje. Oh. Oké, okay, doe maar lekker. En hier, Coca-Cola. 2, 7 en het kost dan 3,10 euro of 2,10 euro? Daarboven. 2, 7. 3,10 euro. Oei, oei. Ah ja, kan duurder. Maar kan ook goedkoper. Kan ook goedkoper, ja. Nou, hier komt zo ook nog wat. Wildwaterbaan, hè? Ja. Nou. Dan word je weer lekker nat, hè. Zie je dat? Ja. Nou, kom. Niet mijn favoriete ding. Het is wel leuk in de zomer, hè? In de zomer is het wel. Monorailtje zie ik alweer gaan. Ja? Er is niet zo heel veel veranderd. Nee. Nee, kijk, monorailtje komt ie. Nou, dit hebben we gehad. Chris, we moeten nog een stuk van het park aan. Ja, we moeten nog naar de achterkant heen. Ja. Dus zullen we dat ook maar eens even doen dan? De donderstenen en zo. Oh, dat kunnen we misschien over de donderstenen. Wil je daar nog in? Kijken. Oké, okay, we kijken wel. We kijken wel. Het is nog vroeg, mensen. Het is 4:15 in de ochtend. Zie ik hier op de klok. Oh. Het is nog vroeg vandaag. Het is zomertijd. Het is zomertijd. Het is al licht. Het is al licht. Nee, we gaan even naar die andere kant. Hij staat waarschijnlijk gewoon stil. We hebben ook een nieuwe stuntshow, hè? Ja, kijk maar. Ridderstrijd, high dive, een stuntshow. Ja, deze ga ik vandaag niet doen. Nee, we waren laatst al nat geworden. In een ander park. Dus dat blijf ik even, vind ik het wel goed zo. Ja. Jij mag wel. Nee, ik ga niet, dan moet ik helemaal alleen. Nee, het moet niet zo groot zijn. Ik ga ook niet doen. Ja. Ja, ja. Hier, ja, kijk. Ja. De High Dive and Stunt Show is van 6 juli tot 1 september. Hier, weekenden en najaarsvakanties heb je Kareltje en Jasmijn Show en het Ridderlijke Avontuur. Ja. Zinderende zomeravonden. En wat hebben we hier nog meer?
Oh, wanneer de shows zijn. En hier hebben we... Oh ja, dat komt natuurlijk ook, hè. Screams. Hier Hexendoorn en Screams komt ook, hè. Ja, of we er allemaal bij aanwezig zijn, dat weet ik niet. Dat moeten we even bekijken, hè. Dat moeten we bekijken. Het zal vast wel weer in een planning komen, maar ik weet het echt niet. We zullen het zien. Ja. Maar daar kunnen we wel naartoe. Naartoe? Oh, dat wou je halen. we zien het wel. En anders ga ik gewoon koffie thuis drinken. Nou, even deze kijken. Ik ga er niet in, hoor. Nee? Nee, moet je die wachtrij zien. Hartstikke druk. Is mij te druk. Nou, het is lekker rustig overal, hè? Ja. Oh, kijk, dit is nieuw. Nieuwe apparaat in de arcade. Even kijken, goed? Oh, kijk eens Chris, hè? Nog modern, hè? Ja, dat klopt, ja. 1,10 euro. Wel raar bedrag. Ja, hij zit niet met tickets, hè? Het zijn gewoon spelletjes, hè? Ja. Dus dit is wel goed, dit is wel leuk. Net als... Nou, dat is Engeland. Hey, dezelfde prijs van 1 pond is ook ongeveer 1,10, 1,15. Ja. Is op zich niet gek. Nou. Dit was hem eigenlijk weer, hè? Ja. Daar is nog niks, dus alles dicht. Kunnen we langslopen, maar zie je maar niks. We gaan richting uitgang. Yes. Dat was hem. Het was niet zo'n hele lange vlog. Wel een leuke vlog, maar we gaan hem erachter even afsluiten. Zullen we even een winkeltje kijken? Ja. Ja, misschien hebben ze wel nieuwe magneten, je weet het niet, hè? Ik weet het niet. We gaan even kijken, voordat we nog naar buiten gaan. Nee, ik krijg geen snoep. Hallo. Staat nog aan deze kant, zonder maal geloof ik aan die kant. Dus ja. Ach, wat leuk. Ja, een beetje ridderstrijd. Kijk, hier heb je nog wat leuks. Wat truien. T-shirts. Hier zo'n snowball. Ja. Snowglobe. De rest. Oh, hier nog. Kijk hier, Chris. Ja, dat zou Kareltje wel willen, ja. Dat hij een jellybean was. Nou, ja! Hallo! Jullie er alweer? Ja! Hey, hoe was de ridderstrijd? Helemaal geweldig. Was leuk? Ja. Ja, lekker spinnen. Ja, bij jou is ook mooi. Ja, maar ook een mooie heftige rem op het end, hè? Hij remt inderdaad heel hard. Ja. Maar een hele mooie toevoeging voor het nieuwe seizoen en voor het park, denk ik. Dat is een hele mooie toevoeging. En tussen ons gezegd, kom maar, tussen ons gezegd. Het kan zomaar eens de mooiste en de belangrijkste achtbaan worden onder de kinderen, denk ik. Oh, dat weet ik denk zeker. Dat hij bovenaan gaat staan. Ja, ik denk het ook. Hij gaat misschien nog wel boven de achtbaan over de kop. Niet even zo. Gok ik. Denk je niet? Ik denk het wel. Het kan maar zomaar eens de populairste achtbaan worden van de hele dorp. Dus heb je nog niet gedaan, gelijk komen. Deze toppers hebben we al gedaan, dus gelijk komen. En ze komen ook naar de Kareltje als meisje, joh. Ja, we komen naar de Kareltje. Ja. Leuk gezellig. Joh, tot straks nog. Veel plezier. Kijk, ze wacht al op jou. Zo wacht erop. Doei. 1 en 3 uur. Ga je echt even kijken zo? Ja! Ja. Nou, Kareltje, als je dit ziet. Kareltje en Jasmijn show, doen wij het andere keer. Ja. Andere keer.
afspraak in lopen vandaag. Maar het komt helemaal goed. We komen vaker terug in het seizoen. Dus dan pakken we die wel altijd goed. Je vindt hem daar natuurlijk, hè? Maar wij gaan daar naartoe. Mensen, we gaan eruit. Even naar buiten. Op de valreep. Hij wil zo graag dat we blijven. Oh, maar we hebben nog wat te doen natuurlijk aan. Nog meer te doen vandaag. Christian, staat u achter tralies? Ja, weet ik. Nou mensen, dit was hem dan hoor. Ons korte vlogje. Korte vlog, ik denk 20 minuten, 25 minuten. Ja. Onze vlog van Avonturenpark Hellendoorn. Hier achter ons. Het begin van het seizoen, hè? Zo gaan we een leuke foto maken. Het begin van het seizoen. Tweede dag. Eerste dag. Het is de tweede dag. Een ridderstrijd gedaan. Leuk. Heftig remmetje. Je hoorde het net al. Kareltje vond het zelfs ook wat heftig. Ook wat heftig. Maar misschien slijt het nog en dan wordt hij wat soepeler. Balagos gedaan. Leuk. Ja. Of de beelden heel goed gelukt zijn. Onze GoPro die had een beetje problems. SD-kaartje verloren. Nog laten ophalen. Nou ja, hele verhaal. Het is allemaal goed gekomen. Het is allemaal goed gekomen. Dus we gaan de beelden lekker thuis bekijken en dan zetten we het in elkaar. En dan ik denk dat we volgende week online gaan. Misschien woensdag al. Je weet het niet. Zo snel mogelijk. In ieder geval, Avonturenpark Hellendoorn, weer bedankt dat we lekker mochten komen kijken. Ja, dankjewel. Ja, kijken. Gewoon een abonnementje. Dus. Ja. Op dat. Maar het is lekker mooi weer. Kijk mensen. Het wordt steeds drukker en drukker nou. De mensen komen en wij gaan lekker naar ons. Dikke duim omhoog, duimpje omhoog. Abonneren, liken, delen en tot de volgende video. Tot de volgende. Doei.